Bonjour! Een tijdje terug heb ik van een kijker van YouTube kanaal een vraag gekregen of we wat tips en tricks konden delen over emigreren naar Frankrijk. Ik heb er een tijdje over nagedacht. Het was ook al een tijdje geleden, natuurlijk alweer 3 jaar geleden. Maar ik dacht, ja, waarom niet? Nog even wat over die bouwvergunning. In Frankrijk is het zo, dat is per departement verschillend. En tot 140 of 150 vierkante meter oppervlakte van je huis kan je bouwen zonder architect. Ga je daarboven, dan moet je een architect inschakelen en die kost 10% van de geschatte bouwkosten. Dus dat wordt dan gewoon even geschat. Hoe normaal een huis van zoveel kost, en als je dat door een aannemer laat bouwen, dan wordt daar 10% is dan voor de architect. Dus wij hebben natuurlijk gekozen, natuurlijk, nou, vanwege ons budget, maar ook van ja, waarom zou je een groter huis willen? Voor maximaal, ik geloof 140 vierkante meter. En het mooie is, dus opslagruimte en gangen en zo horen daar niet bij. Dus daar kan je ook altijd nog een beetje mee sjoemelen. En dat zie je ook wel terug in de Franse huizen. Want het zijn allemaal vrij kleine kamertjes en dan veel gangen en plekjes waar wat opgeslagen ligt. Dus zorg ervoor dat je in ieder geval dat je weet van, nou, als ik een architect inschakel, dan kost dat 10% van de geschatte bouwkosten. En ook nog wel handig is, wij dachten van, nou ja, je betaalt je vergunning, was best duur. Voor ons was dat 3037 euro. En dan is de bouwvergunning 3 jaar geldig. Dus toen de 3 jaar verstreken waren, dat was vorig jaar oktober. We waren een jaar eerder al naar het gemeentehuis geweest om te vragen hoe dat zat. Ik van, nou, kom dan maar terug. Dus wij terug vorig jaar oktober. Van we willen onze bouwvergunning verlengen. Wat moeten we nu doen? Nou, zei ze, dat hoeft niet. Ben je nog steeds aan het bouwen? Ja. Nou, de bouwvergunning loopt gewoon net zo lang als dat je bouwproject loopt. Dus dat is ook fijn om te weten. Dan hoef je je daar in ieder geval geen zorgen over te maken.